Goeie. Goeie. Wat is je mooi. Ja, nou ja, ik wil onderwijs naar stage. Dus ja, ik denk ik zal even meer roken, maar ik ga geen vloei meer. Oh, Ja. je moest even roken op de brommer. Ja, nou ja, ik mag alleen maar roken, ja. En ik zal de brommer net achterlaten, nee. Want waar moest je nou op stage? En nou, begin, dat is hier vlakbij. Wat is dat dan? 3 stroom te huis. Dat is een gezinshuis is het meer. Voor een band van 10 tot 18 jaar. De oudste is trouwens een jontje. Nou, en nou ja, daar begeleid ik zo wat. En dit is mijn tweede dag. Oh. Dus ja. Dit was het al, dat Ja. is wel spannend. Jawel. En wat had je strooien die in nacht? Nou, wat helpen mij, wat activiteiten en nou ja, wat nog meer. Een beetje speeltje doen, een beetje leren kennen natuurlijk. Kijk. Nou, dat zou wat hinnen. Ja. Wat voor studie doe je dan? Social work. Ik zit nog het eerste jaar in Lauwert, het Friesland College. Ja. En mooi op de brommer erin dus. Je wist. Ja, het is een hard boegje, het gaat alleen net zo hard. Nee, het is, maar het is wel een mooi brommetje, ja. Ja, hoe komt het er aan? Voor mijn omgekregen. Die hier staan in het hok. Nou, 20 hier stilstaan. Ik zei het hem, wat maakt er voor haar, hoeveel rood is hij en nou wat dost er mij, weet je wel? Hij zei nou, meestal haar. Als je hem opknapt, dan vind ik het al je best. Dan ga ik hem samen met mijn paak opknappen. Ik wil helemaal verraden. Oh. Ik ga hem helemaal opknappen. Dus ja, op die manier. Dat is wat. Ja. Een mooi dingetje. En dan? Maar hoe komt het nou als je geen vloei hast? Ja, nou, een dagje zonder roken helaas. Ja, heel jammer. En trots zetten. Ja. Slag het wel toch? Jawel, maar wel lukken. Jawel. Zet hem op, Joet, op Nou, stage. dank u wel.